Hi, super leuk dat je kijkt naar een nieuwe video op mijn kanaal. Ik heb een shoplog voor je van de Vibra en de Zeeman. Ik ben daar eventjes geweest. Het zijn namelijk niet super veel spulletjes. Ik dacht, waarom doe ik deze producten niet gewoon bij elkaar? Dan heb je twee winkels in één shoplog. Maar ik vond wel weer dat ik goed geslaagd was daar. Dus mocht je benieuwd zijn wat ik zowel bij de Vibra en bij de Zeeman heb gekocht, zou ik gewoon even zeggen, kijk maar gezellig mee met deze video. De prijzen zal ik zoals altijd in beeld neerzetten. Ik zal even beginnen met de spulletjes van de Vibra. Ik kocht bij de Vibra allereerst een setje met maatlepeltjes. Ik wilde deze al een tijdje hebben. Ik had ze ooit eens bij de IKEA gezien, maar het was niet helemaal wat ik zocht. Maar hier heb je gewoon verschillende maatlepeltjes. Je hebt er 5. Er staan ook afmetingen op. Dit is bijvoorbeeld 15 ml, 7,5 ml, 5 ml, 2,5 ml en 25 ml. Ik vind het nog wel eens handig als je ergens een schepje in moet doen, bijvoorbeeld met zout of wat andere dingen met suiker of zo, dat je het dan precies kan afmeten. Het zijn gewoon van die, dan, soms doe ik het een beetje op mijn gevoel. En dan heb ik toch het gevoel, ik doe het volgens mij niet helemaal goed. Ook bijvoorbeeld met het afmeten van kruiden vind ik dit heel handig. Dus ik heb gewoon zo'n setje met maatlepeltjes meegenomen. Die had ze in verschillende kleuren, maar ik ben uiteraard voor de roze-paarse gegaan. Allereerst die. Dan heb ik een prullenbakje meegenomen bij de Vibra. En ik wilde eigenlijk heel graag een bakje hebben voor op mijn aanrecht waar ik mijn koffiepads in kon doen. Ik was hier al eventjes naar op zoek en ik had al bij de Action gekeken, daar kon ik ze niet vinden. Toen kwam ik hem bij de Vibra tegen. Dat is dit bakje geworden. Je had hem in verschillende kleuren, maar ik ben uiteraard voor de roze gegaan. Hij is eigenlijk voor de badkamer, staat hier, maar koffiepads kunnen er ook prima in. Ik doe er even een zakje in en dan kan ik daar mijn koffiepads in doen. En als die dan vol is, dan kan die geleegd worden. Dus deze vond ik wel super handig, want je kunt hem gewoon zo omhoog en dan gooi je je koffiepads erin en klaar. Dus die heb ik ook meegenomen. Dan heb ik een beschuitblik meegenomen. Ik kan af en toe gewoon echt zin hebben in een beschuitje met pure hagelslag. En ik had dat nooit in huis, toen dacht ik, nou dat wil ik best in huis hebben, maar daar moet ik dan ook wel eventjes een beschuitblik voor hebben. Dus ik heb deze roze gekocht. Roze-paarsachtig is het meer bij de Vibra. Daar kan ik mooi mijn beschuiten erin doen. Dan blijven ze ook vers. Dus dat vond ik wel een hele handige optie. Het laatste wat ik bij de Vibra heb gekocht, dat is een diamond painting. En dat is deze met dit poesje erop. Je hebt bij de Vibra echt verschillende soorten. Grote, maar ook kleintjes. Dit is een diamond painting van 40 bij 50. Er zitten uiteraard spulletjes zitten hierin. De steentjes en alles. Deze werkt dan weer met lettertjes, wat ik zo zie. Ik denk wel dat het nog moeilijk leesbaar wordt, maar ik ben wel heel benieuwd. Ik ga eerst mijn andere afmaken, want dan heb ik in ieder geval alweer een nieuwe staan. En deze vond ik gewoon super leuk met de poesjes erop. Dus dat was deze. Dan ga ik door met de spulletjes van de Zeeman. Er zitten daar ook een paar kledingstukken bij. Die zal ik even aantrekken. Er zit ook ondergoed bij, dat zal ik uiteraard niet aantrekken. Maar goed, ik ga jullie het gewoon laten zien. Ik heb allereerst een heel schattig rokje gekocht. Deze is voor Lente, voor haar verjaardag. Ik vond deze heel leuk met ananasjes. Heel schattig. Ik heb hem in maatje 92 gekocht. Deze was nu afgeprijsd. Normaal was hij €3,99. En de prijs die je in beeld ziet staan, die heb ik er dus voor betaald. Ik vond hem wel heel leuk. Het is eigenlijk wel lekker een zomerstofje. Maar ook in de herfst kun je hem prima dragen met een majootje eronder natuurlijk. Dus die vond ik wel echt super leuk. Dus ik dacht, nou, die koop ik voor Lente. Dan heb ik een bewaarbakje meegenomen. Die had ik even nodig. En ik vind de bakjes van de Zeeman eigenlijk prima. Ik heb deze ook al voor mijn batterijen. En ik had er eigenlijk gewoon nog eentje nodig. Ik dacht, nou, ik neem gewoon die weer mee, want die bevalt prima. Dus die heb ik ook gekocht. Dan heb ik voor Lente een shirtje gekocht. Dit shirtje was eerst €4,99, maar ik vond deze super leuk, want er staan Disney figuren op. Ik zie hier Bambi staan, Stampertje, een Dalmatier hondje. Dit is Penny. Penny is dit.
Dan hebben we hier Marie van de Aristokatten. Dit is Nala, die is denk ik van de Lion King, als ik het goed heb. Toulouse is dit. En hier hebben we Lady van Lady en de Vagebond. Ik vond hem echt zo schattig. Dus ik dacht, nou, die ga ik voor haar kopen, voor haar verjaardag ook. Dit is ook weer een maatje 92. Maar ik zag haar dit al wel helemaal dragen. Daarbij heb ik ook een broekje gekocht. En ik zag deze combinatie helemaal voor me. Dit broekje was normaal 5,99. En ook deze is in maatje 92 meegekomen. En kijk nou eens hoe schattig dit broekje is. Kijk, hier staat Bambi op. Je had hem in verschillende soorten. Je had hem geloof ik ook met Dumbo. Maar ik zag deze combinatie dus gewoon zo helemaal voor me. Kijk, met dat shirtje erop. Even kijken of dat een beetje leuk kan vastpakken. Kijk, als je dat gewoon zo gooit, het is toch een super leuke combinatie. Ja, ik vond het hartstikke leuk. Dus ik dacht, nou, het broekje. Het is ook gewoon lekker zo'n broekje die je lekker aan kan aandoen. Waar ze ook gewoon heerlijk in kan spelen. Omdat het lekker stretchy is. Dus dat vond ik wel super leuk. En dan had ik een wasmiddel nodig. En die kwam ik tegen bij de Zeeman. De witte Robijn wasmiddel. Die gaat er bij mij best wel hard doorheen. En ik had hem de laatste aangebroken. En ik had eigenlijk helemaal geen nieuwe meer meegenomen. En die was bij de Zeeman eigenlijk ook best wel goedkoop. Dus ja, daar ben ik ook wel weer blij mee. Eventjes een nieuwe wasmiddel, omdat ik die gewoon nodig had. Dan heb ik voor mezelf een broekje meegenomen. En dit is eigenlijk zo'n broekje die je onder je jurkje kunt doen. Ik heb deze in een maatje S. En deze was wel heel leuk, want deze heeft een kanten randje aan de onderkant. Dus als je dan een jurkje draagt waar je zo'n broekje onder aan doet en er komt zo'n kanten randje omheen, is het ook nog wel een soort van chic of zo. Ik had zelf nog geen witte, ik heb een zwarte en een grijze, maar ik vond deze witte ook wel super leuk. Dus ik dacht, dan heb ik in ieder geval ook een witte. Ze hebben ze normaal ook zonder kanten randje, maar die hadden ze niet. Maar ik vond het kanten randje ook wel een soort van, ja, fancy of zo. Nou, het broekje zit heel netjes. Hij zit eigenlijk mooi lang. Ik vind hem echt wel heel mooi staan. Je ziet wel dat ondergoed doorheen schijnt. Dus je moet eigenlijk wel echt gewoon licht ondergoed onderaan doen. Maar goed, omdat je hem onder een jurkje of rokje draagt, zul je dat toch niet zien. Maar mocht je hem gewoon willen dragen, dus eventjes gewoon ondergoed eronder aan doen. Dan heb ik een jurkje gekocht. Dat is deze. Dit is een jurkje. Deze zullen jullie zo ook zien als die aan is. Die kun je strikken. Volgens mij komt er niet heel lekker over. Maar er zit dus een strik omheen. Dus je kunt hem aanstrikken. We kunnen zometeen op de aanbeelden zien hoe die staat. Ik ben zelf ook wel benieuwd. Ik heb hem ook nog niet aangehad. Maar die vond ik ook wel super leuk. Ik had deze in de folder zien staan. Toen hadden ze hem eerst niet en later hadden ze hem wel. Ja, ik vond dit wel gewoon een heel schattig jurkje. En deze heb ik in een maatje S gekocht. Het jurkje valt heel netjes. Je kunt hem dus heel mooi strikken. Waardoor die eigenlijk nog weer wat leuker valt, vind ik zelf. De lengte vind ik heel goed voor een S. Hij zit ook gewoon eigenlijk nog best wel ruim voor een S'je. Maar ja, ik vind hem zelf wel heel leuk. En ook een keer totaal iets anders wat ik al in de kast heb hangen. Dus ik ben er zelf wel heel erg blij mee. Nou, dan heb ik dus een setje ondergoed gekocht. Ik vind het ondergoed van de Zeeman altijd heel fijn. Ik ben zelf wel van de setjes. En dat is met bloemetjes. Dat is allereerst deze BH. Ik vond hem gewoon heel leuk met de bloemetjes erop. Ja, het staat wel gewoon heel schattig. En ik vind de broekjes die erbij zitten ook heel fijn. Ik heb twee broekjes. Ik heb allereerst dit broekje erbij. Die past dus heel mooi. En dan heb ik ook nog dit broekje erbij. En die is ook wel gewoon heel leuk. Met dat kantzal. Dus ja, ik vind het altijd wel fijn als dat ja, gewoon mooi bij elkaar zo matcht. Dus dat vind ik altijd heel erg leuk. Dan heb ik nog zo'n bakje voor de ijsblokjes meegenomen. Deze heb je al eerder in een shoplog voorbij kunnen zien komen van de Zeeman. Maar ik vond deze zo fijn. Ik dacht, ik neem er nog eentje mee. Ze gaan er best wel snel doorheen. Vooral met het warme weer. Dan gebruik ik best wel veel ijsblokjes. Dus ik dacht, nou weet je, dan neem ik er nog een mee. Ze hadden bij de Zeeman waar ik nu was, hadden ze dus ook wit en ook nog een blauwe. Maar ik dacht, nou dan heb ik een zwarte en een witte. Dus dikke prima.
Dan heb ik nog een hemdje meegenomen. Die vind ik ook wel heel fijn. Ik heb niet zo heel veel hemdjes en dat is deze met dit printje erop. Ik had daar laatst al een keer een paar hemdjes meegenomen en die vond ik heel fijn. Ook deze is in een maatje S meegekomen. Die zitten zo lekker. Ik dacht, toen kwam ik deze tegen. Laat ik er nog maar eentje bij meenemen, want ze zijn gewoon echt heel erg fijn. Dus ook wel een leuk printje zo. Nou, het hemdje zit eigenlijk perfect. Zoals ik zei, ik heb er al vaker een paar gehad. Ik vond deze ook gewoon heel erg leuk. Hij valt gewoon heel mooi. Voor een S'je zit hij perfect. Hij is ook wat langer. Dus ja, hier kom ik de warme dagen wel weer mee door. Het laatste wat ik bij de Zeeman heb gekocht, dat is dit blikje. Ik had vorig jaar in het pretpark had ik dus van die muntjes gedraaid. En dat vond ik leuk als aandenken. En ik dacht, nou, het is wel leuk als ik een blikje heb. Dan kan ik ze hierin doen. Ik heb er ergens als goed is nog een paar. Maar die kom ik vast nog een keer tegen. Maar ik dacht, dan doe ik ze in dit blikje. En ik vond deze wel heel leuk. Ik had nu ook mazzel, want het was nu nog de laatste. Ik had ze al een poosje zien liggen. En elke keer dacht ik, nou, ik weet niet. Ik had er eigenlijk geen doel voor. En ineens bedacht ik, hé, ik moet een blikje hebben voor die muntjes. Dus toen heb ik deze gekocht. Dus daar ben ik ook wel heel erg blij mee. Nou, dan waren dit alle spulletjes die ik heb gekocht bij de Vibra en de Zeeman. Zoals ik al zei, het zijn niet super veel spulletjes. Daarmee heb ik het even gematcht. Maar ik ben er wel heel blij mee. Ik kan het allemaal weer lekker gaan gebruiken. Dus dat vind ik wel heel fijn. Het zijn gewoon fijne spulletjes die je ja, soms gewoon even nodig hebt. Ik ben eigenlijk wel benieuwd of jullie een item ertussen vonden zitten wat je super leuk vond. Of is er iets wat je zelf altijd bij de Vibra of de Zeeman koopt? Zeeman, daar kom ik nog wel regelmatig. Vibra niet, want Vibra heb ik zelf niet bij mij in het centrum zitten. Als ik er kom, vind ik het altijd wel leuk om daar even te snuffelen. Nou ja, goed, ik ben in ieder geval super blij met de spulletjes en ik ga ze lekker gebruiken. Ik hoop in ieder geval dat je het leuk vond om te zien. Ben je nieuw op mijn kanaal, kun je gratis abonneren door op het rondje met mijn gezicht te drukken. Op mijn kanaal zelf, er staat een rode button en daarnaast staat een belletje. En als je die uitklikt, krijg je een melding zodra ik een nieuwe video online heb geplaatst. Vond je deze video leuk? Doe zeker even dat duimpje omhoog. Voor nu wil ik je in ieder geval heel erg bedanken voor het kijken en hoop ik je bij een volgende video te mogen zien. Doeg!